Er is trouwens echt iets mis met me. Goedemorgen, het is maandag en we zijn echt moe van dit Pinksterweekend. We hebben wel echt een topweekend gehad. Even wachten, mop. We zijn even thee aan het zetten en we gaan vandaag gewoon relaxen. Ik ga zo met z'n een filmpje kijken op de bank en ik moet wel eten maken. We eten soep. We zijn allemaal gek op soep. Maar dat vind ik lekkerder als ik het al 's middags maak en dat hij dan nog even trekt voor vanavond. En dat is denk ik het enige wat ik ga doen. Dus nu mijn thee en dan chillen. En voordat ik het vergeet, wat heb ik vandaag aan? Deze top van Benetton met dat bewerkte mouwtje. Broek van Colorful Rebel, die is lekker flared. En dit is echt zo'n legging broek. Blote voeten, want ik ga lekker niks doen. En we zitten nu ondertussen op de bank. We gaan het regent gehaktballen 2 kijken. We hebben lekker kerstjes erbij. Dus het gaat helemaal goed komen vandaag. Er is trouwens echt iets mis met me. Ik kan hier gewoon echt niks aan doen. Ik weet ook niet waarom, maar... Nou, zo erg is het ook niet. Ik ga vertellen wat. Ik zou natuurlijk de soep maken. En die staat heerlijk klaar. Die mag nog even doortrekken. Maar verder zou ik alleen maar chillen vandaag en niks doen. Maar... Nu heb ik dus dit allemaal uitgezocht en klaargezet en dit moet weg. Kan het dus gewoon niet. Ik kan gewoon niet een dag niks doen. En ik ben echt moe, maar ik weet niet, het blijft bij mij in mijn hoofd zitten of zo. Nou, of ik het heel erg vind, dat weet ik niet, want het ruimt wel lekker op. Ik heb echt wel veel gedaan. Sarah en ik hadden even pauze in de film, dus we gaan even verder kijken. En ik denk dat ik daarna gewoon weer verder ga. Ik accepteer dat ik het gewoon niet kan. Oh, het is een beetje herrie, de waterkook staat net aan. En ik ben nog even aan het editen. Ik lag best wel achter na dit weekend en nu ben ik het aardig aan het inhalen. Dus echt niks rustig. Een beetje half uit beeld. Maar goed, ik heb 2 vlogs net gedaan. De tweede ga ik nu uploaden. En dan lig ik eigenlijk nog maar in de dag achter met wat ik wil doen. Dus eigenlijk gewoon een mega productieve dag geworden. En ik ga lekker slapen, dus tot morgen. Doei!